De sfeer, de mensen, de muziek, de alcohol. We staan hier vanavond op Vestrock Rally bij de Koning van Engeland. Hier strijden vanavond 5 DJ's en 5 bands voor de laatste 2 plekken op Vestrock. Wat vinden jullie van de avond? Ja, heel gezellig, super druk, maar wel lekker bier drinken en zo, super gezellig. Mega, dit is gewoon mega. Dit is gewoon, dat kan niet beter. Boem gezellig. Het is gewoon echt onwijs gezellig. Dat is niet normaal. Is dit nou de perfecte definitie van een koningsnacht of had je er anders voorgesteld? Als ik het zo aan Meke moet vragen, dan denk ik het wel. Want ze zit een beetje onder... Ja, jij dan? Je Ja, hele ik wang zeg- zit eronder, hè? Val wel mee. Ja, dit is de Koningsdag. Je kan op geen betere plek zijn Zeker in vanavond. Huls, zeker in Huls Huls. is dit de shit, de shit. Helemaal geweldig. Mijn vrienden zijn hier weer allemaal. Er is normaal niks te doen, maar dit keer is er echt iets te doen in Hulst. Helemaal geweldig. Ja, geweldig. Het is helemaal leuk. Ja, ik vind het ook superleuk. Het is heel leuk. Ja, ja. Het is echt wel. Wat maakt het zo leuk? De sfeer, de mensen, de muziek, de alcohol. Eigenlijk alles een beetje samen zo te horen. Ja, absoluut. En de winnaar in de categorie publieksprijs bands is geworden Bloodlines. Ice Beats en Bloodlines, allebei even op het podium. Mag ik een applaus voor beide publiekswinnaars, alsjeblieft. Verwacht. We hebben alles gegeven terwijl we bezig waren. Het is wel nog altijd een klein beetje speciaal voor ons dat we met 2 of 3 broers dit kunnen bereiken. En ja, we hopen dat we het best kunnen geven. Maar wie opent de mainstage op de Vestrock zaterdag? De winnaar is geworden High on Chai. Kom erbij. Applaus voor High on Chai. Ik wens jullie allemaal nog een fijne avond en tot 30, 31 mei en 1 juli. We zien jullie daar. Dit was Vestrock Rally. Volgens mij hebben de mensen enorm genoten. We hebben heel veel talent gezien vanavond. En tot de volgende keer.